Simmerwaar, simmerwillen. En dat geldt voor morgen, dat geldt voor het weekend en voor het stroom. De wintersporters hebben het wat minder, want er is minder wind. Joen en vannacht helder waar, kans op een mistbank en temperaturen tussen de 8 en de 13 graden. Er is net volle wind, ze is maar zwak en die komt uit zuid-zuidoost waai. En dan morgen, we beginnen in de maand misschien nog maar een mistbank, maar verder is de zinnen er heel bij. Zinnen en simmerwarmte. En de temperaturen zijn 20 of 21 graden op de eiland en zijn 23 of misschien nog wel 24 graden in het oosten, het zuidoosten van de provincie. Ja, de wind die is er haast net, Jan. Zwak of matig, komt uit het verschade richtingen bij. In de jontijd is het nog warm, zo'n 21 graden om een uur of zo heen. En dan een prachtige ondergang van de zinnen. Een prachtig waartype voor de barbecue. En dan zetten we terug naar sneeuw. We beginnen in de maand met mist. En daarna wat bewolking, maar de zinnen komt er weer heel bij. En de temperaturen blijven heeg. Het blijft een warme dag. Maar zo'n 20 en 22 graden, misschien nog 23 in het zuidoosten. En weer net volle wind. Ik krijg 1 en 2. Ik denk dat het ergens mooi ophoudt. Ja. En die wind komt dan weer uit verschillende richtingen bij. Nou, we zetten terug naar het fruitjoch. Manje en daar maar zo'n 21 of 22 graden nog droeg waar, flink wat zinnen. Ik bewolking. En tiesje hebben we het op zo'n 19 graden. Ja, dan komt die temperatuur wat leger te liggen. Maar de wind komt ik wat meer uit het westen en het zuidwesten. En helpt ik nog wat meer aan. En dan komen we de waans iets in, maar misschien een beetje ruim of een buiken. Temperatuur 19 graden. Dan wordt het wat meer rest. We moeten morgen maar weer even in het simmerwaarsje.